Tijmen van het Glindepeert heeft zich vanaf de aanwijzing in Leeuwarden sterk ontwikkeld. Hij staat heel goed in het model en straalt luxe uit. Hij begon wat aarzelend aan zijn verrichting, maar heeft zich goed ontwikkeld. Zijn verrichtingen zijn zeer aansprekend. Een opvallend positief punt bij hem is dat hij een goed gebruik van het achterbeen heeft, dat altijd de goede kant op gaat. Tijmen laat zich goed bewerken en heeft vooral aangespannen veel vooruitgang geboekt in beweging, balans, souplesse en ruimte. De ruiters en manners omschreven Tijmen als een fijn en werkwillig paard met veel go en een natuurlijke balans. Tijmen komt uit de bekende Viltzicht-stam. Moeder is een Kroon sportmerrie van Harmen 424, die weer een halfzus is van Torben 466. Daarvoor zitten sterpreferente moeders van de hengsten Sape 381 en Brandes 345. Tijmen van het Glindepeert kan het model, instelling, souplesse, balans en beentechniek verbeteren. Hij wordt ingeschreven onder de naam Tiemen 503.